Ik moet zeggen, Limburgs Mooiste is altijd een van de leukere tochten. Het is altijd, ze weten de beklimmingen eruit te halen die alle andere tochten niet hebben. En de sfeer is gewoon goed, het feestje achteraf ook. Waarom Limburgs Mooiste? Ja, als je een bergje tegen wil komen in Nederland, moet je al snel naar Limburg. Hè? Ja, mooie omgeving, helemaal goed. De sfeer zit er weer goed in. Natuurlijk iedereen, alleen maar mensen met fietsen op de auto. Nee, we zijn niet op wapens vandaag. Alleen met de racefiets. We zijn vandaag komen Limburgs Mooiste deel te nemen tijdens de verjaardag van mijn zoon, het jaar ervoor. Ik hoop dat de fietsers een mooie dag hebben. Lekker weer en mooie route, dus gaat goed. Je ziet iedereen glimlachend over de streep komen. Nou, wat is er mooier dan dat? 115 kilometer op de teller. Ja, geweldig. Nou, lekker biertje.